Op 5 februari 2010 wint het Venlose trio W3 het LVK in Tour met het nummer Vandaag. Vanaf dat moment besluit cameraman Ruud van Broekhoven het drietal een jaar lang te gaan volgen. In deze 5-deilige serie kijkt Germet in de keuken van W3. De cameraman bij ons, dat is gewoon wat de gewestelijk gewerkt kunnen. Mogen we feliciteren? Ja. Team Blues op televisie, ja. Ik ben sinds dit seizoen de hofleverancier en dat wil ik ook blijven ook. Beslist u wat ze gaan dragen? Nee, dat doet de vrouwelijke gedeelte van dit zangtrio. En je weet toch altijd dat een vrouw de beslissende factor is om er representatief uit te zien. Hè? Ik probeer te adviseren, maar verder heeft de vrouw het laatste woord. Als ze nog strak is. Ah, dat vind ik een mooi kleur, ja. Ik heet de Matthija Marij. Ja, waar we erin, ben ik vergeten. Ik een box van erin. Dit Chris alweer iets heel moois uitgezocht. Dit wordt de finale. Ja. Dus, we willen nog kijken dus inderdaad of er nog iets op een jasje komt, of een pochetje of een corsage of zo. De tijd heeft ontzettend goed. Ja. Alleen de kans, eigenlijk als ze Hyde ook al te zien, de kans bestaat dat het niet iets beter staat als Hyde. Maar dus dit houden we nog eventjes in de kast totdat het zover is. En dat keer 4 of keer 3, hè? We hebben verschillende hebben. Walking down the street in my new freak, yeah. This is how I roll. Animal print pants out control. It's Red Bull with the big ass bra. And like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Ik ben even met jou aan het bedenken wat het leukste overkomt. Of we met z'n allen hetzelfde doen, wat het leukste is. Of dat wij ons ding doen en dat jullie iets in de lucht dan. We kunnen deze in de gooien. Of dat leuk is. Of dat weet je die nog? Misschien wel te druk is, ik weet het niet. Ja, ook weer. I'm sexy and I know it. Hoe wij hierop kwamen om dit te doen? Nou, eigenlijk toch wel via Christel, hoor, want die is er al gelijk. Die was eigenlijk al bij het begin, toen we al met het liedje bezig waren met opnemen, zo had ze eigenlijk al ideeën van stel we komen in die finale, dan moet er iets mee met dansen, met natuurlijk ook doordenkend op wat we vorig jaar gedaan hebben, met die dansmarietjes. Ja, je wilt toch dan nou weer iets spectaculairs neerzetten. Dat had ze eigenlijk meteen een beetje in de hoofd. I'm gonna grab your tits. And I still get service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Work out. Girl, look at that body. Ik zou eigenlijk moeten werken zelfs, hè? Dus dan had ik me vrijdag moeten laten overdonderen. Ik ben blij dat ik er nog bij ben geweest. Want het is toch wel belangrijk, hè? Ja. I'm sexy and I know it. Is nou het geheime wapen? Dat hoop ik niet dat het daarvan afhankelijk is. Maar dit is wel de slagroom op de taart. Er wordt verwacht dat we weer iets leuks doen. En dit vinden wij wel leuk. Dus het moet compleet zijn en dit maakt het compleet. Maar vind je het wel leuk? Ik vind het hartstikke leuk. Ja, echt waar. Ja. Weet je wat? Ik schrijf het dus ook zelf. Hè? Dus ik heb dus liedjes even gemaakt. En het is heel leuk als allemaal die puzzelstukjes in elkaar vallen. Ik wil eerlijk zeggen, ik ben niet zo van carnaval, maar dat is echt het enige liedje waar ik helemaal gek op ben. Dan doe ik helemaal gek mee, vind ik helemaal tof. Leuk. Dat is echt heel tof. Iedereen vindt het leuk. Ja. Ik blijf Volgende keer volgen weer W3 op de LVK finale dag zelf. De spanning backstage en nog veel meer in de volgende aflevering van Kom eens kijken bij ons.